Ja, we kwamen van deze kant af, van Zwanenheken af. Ja. En dan reden we hier heel langzaam neven. Ja, en dan zussen de kunstwerkjes stonden. Entourage, ja. Maar wat een plek. Ja, kom, we lopen eens even rond. Jouw mucht, hè? Ja, zeker. Hier mag iedereen rondlopen. Ja, dit is eigenlijk mijn werk wat hier staat eigenlijk. Dit is allemaal keramiek. Ah, dus de kunstenares, dat bent u? Ja, dat ben ik, ja. Poseur. Keramiek. Keramiek en schilderijen. En eigenlijk van alles wat er in mij opkomt, dat wordt gemaakt. Maar laat me even een rondje lopen. Ja. Ik was nu toevallig, was ik even een paar dingen installeren, beeldjes die wel op een sokkeltje moeten komen. Oh, dat komt dan heen? Dit wordt hier. En dan zetten we er even een manneke op. Zie je? Dan heeft hij zijn plekje. Oh, het is een hei? Ja, maak er maar wat van, hoor. Ja, dat komt niet zo nodig. Nee, nou, ik heb altijd mijn eigen verhaaltje en ieder maakt er wat... Oh, de deurtje is weer dicht. En ieder maakt er zijn eigen verhaaltje van, zeg maar. Nou, wat is dan die verhaaltje hierbij? Nou, dit is een meisje met roze kroon. Of rozen in het haar. Als je goed kijkt, zien dit allemaal hele kleine ruusjes. Dat is een echt Lottemsmegje dus. Lottemsmegje. Lottemsmegje. Vorig jaar waren de rozenfeesten Lottem. Rozenfeesten niet bekend? Ja, maar dit is toch eerder jaar? Ja, door... Ja, ja. Nee. Nee? De 2 jaar. Oh, de 2 jaar. Volgend jaar zien we weer Excuseer, zoiets. ja. Ja. Dus de 2 jaar zien de rozenfeest heen. En ik moet eerlijk zeggen, dat is wel altijd heel erg leuk. Zit je er wel eens geweest? Ja, ik woon precies aan de overkant. Aan de goede kant van de Maas. Oh, woon ik. Kon je zeggen, Dus ik ben wel eens in Lottem op de Rozenfeesten geweest, ja. En nou, ik moet zeggen, weet je wat ik het leuke vind? Dat is eigenlijk het ganse dorp werkt mij. Er zien natuurlijk heel veel kwekers. Mijn familie, Seuren. Dat zien eigenlijk ook allemaal... bekende rozenfamilie. Boom en roze kwekers. Ja. En ik moet eerlijk zeggen, ik stond ook elk jaar wel met een... andere jaren met een hele grote tent met mijn kunstwerken. En afgelopen keer heb ik er gestaan in de Rozenhof. Rozenhof? Ja, is dat die modeltuin? Ja. Allemaal die ruusjes in. Ja. Nou ja, daar heb ik dus gestaan. Dat is eigenlijk het visitekeertje van ja. Rozendorp Lottem. Ja, kan ik wel zeggen. Ja, kan ik wel zeggen. Maar in ieder geval, wat wil ik ermee zeggen? Daar heb ik, mijn beeldjes, hebben er op sokkels gestaan, midden in de rozentuin. Ja, dat is natuurlijk hartstikke leuk, hè. En ik vind het wel heel leuk om dat mee te doen, omdat alles doet ermee, hè. Of het nou de bekker is, de slechter, kan ik schillen weer. Oh nee, de slechter, dan is het niet meer lot. Maar de bekker we gaan de naam niet noemen. Geen naam, geen naam. Ja, maar dat heeft wel lekker fly, hè? Ja, Smit. Nou! Moeten we gaan te beginnen? Sorry. Hey, en waarom is ze die Galerie Rosa genoemd? Omdat het veel Atelier Rosa, ik ben Roos. Ja, en dat is dan niet zo moeilijk. Nou wist ik dus hoe de echte Lottemse rozenfamilie afkomstig. Ja. En dan noemen ze zich ook nog Roosje, nog. Ja. Nou, ik ben eigenlijk genoemd naar een tante mee. Die is net voordat ik geboren word gestorven. En toen, ze is heel vroeg gestorven, is erg zat. Maar in ieder geval, toen was mijn moeder zwanger van mij. En toen had ze de hand even bij zijn mama op de boek gehaald. En toen ziet mijn moeder, dit was een roosje. Oh, wat leuk. Ik heb er trouwens hier in de tuin liggen, maar dat is misschien een beetje liguber. Dat is het graf van mijn... het was... Van die tante? Ja. Ja, niet het graf, de grafsteen, alsjeblieft. Heb je altijd gewoond? Nou, dit huis heb ik eigenlijk gekocht in de jaren 80. Het was eigenlijk een echte bouwval. Stukje bij stukje is het eigenlijk allemaal opgebouwd. Eigenlijk in de 80 jaren, toen er nog eens een keer gauw het weggegroeid werd, is dit huis mee gebouwd. Ik heb hier nog 6 jaar in de sterkcaravan gewoond. Echt hoor? Ja. Het heeft zo lang geduurd voordat het bewoonbaar was? Ja, het kost natuurlijk ook een mooi centje. Hè? Maar alles wat je hier zit, ja, ik noem het gewoon een levenswerk. Dat is niet zo even, stukje bij stukje net. En woont je alleen? Nou, ik ben helaas gescheiden, maar en ik moet er nou natuurlijk ook van alles voor doen om hier te kunnen blijven. Wat een sprookjesachtige plek. Weet je wat ik nou mee begonnen ben? Nou? Oh, ik ga reclame maken. Met Belvilla, dat is een vakantieverhuur. Ik verhuur mijn huis aan gasten. Een vakantieblijf. Het ganse huis of een gedeelte? Nee, gedeelte. Dat is eigenlijk de helft. Ik woon nu in de schuur, mijn atelier en mijn beeldruimte. En de gasten hebben
In een ander gedeelte van het huis. En Maar ik ben er eigenlijk net mee bezig, maar ik moet zeggen, het gaat hartstikke leuk. Hier komen zoveel gasten en ze genieten er allemaal van. En ik zeg altijd, als anderen ervan genieten, ja, dan geniet ik er Daar ook geniet van. zich ook. Kijk hier, dit is eigenlijk de viver met allemaal beeldjes. En, ja, eigenlijk allemaal creaties van mijn hand. Best ik een productieve kunstenaar? In de zin van dat ik toch wel... Kunnen we wel zeggen, ja, ik ben wel altijd bezig. Maar in ieder geval, nou ben ik net met dat gastenverblijf bezig. Wat dus is nou, dat erachter? Is dat een ja, kapel? nou, en daar gaan we dadelijk naartoe en door... Daar liet dan... Ik ben te liet dan- nieuwsgierig. Dat is dan Ik de Stijn van mijn... Van die tante? Van mijn vaders zusje. Oké. En dat is eigenlijk heel zielig, want ze is eigenlijk in 58. Ze is helaas met 22, meen ik gewoon, ja. En ja, ze is dus net gestorven voordat ik geboren word. En 2 jaar geleden is het graf geruimd. En toen zei mijn vader, hé, dat moet bij je school komen. Oh, Dus eigenlijk heb ik altijd wel iets met een fotootje gehad, maar misschien hoe mooi. och, wat mooi. En dan zit mijn vader zit altijd, ik had ook een beetje het karakter van Toos. Ik heb haar dus nooit gekend. Dus kijken, hij een tumor. Ja, ze was heel erg ziek en ze was eigenlijk blind op het moment dat ze op een stervingsbed lag en dat ze de handbiesman op de boek lag. Toen zei dus, man, dit wel een roosje. Dus het is ook wel toepasselijk dat ze hier te geleden. Ja. En 2 jaar geleden, ik denk 2 jaar geleden, kwam er vriendin nog, want die had gehuurd inderdaad dat ik het graf heen, Ja. door Stijn, en die is nog afscheid komen nemen, want die hij eigenlijk begeleid op haar stervingsbed. Ja, vond ik toch wel speciaal. Wat een mooie plek. Ja, en dan heel... Och, enig. Dit is eigenlijk gemaakt van alle restjes die er eigenlijk waren, ook van een bouw. En ja, dus ik heb altijd wel iets met kapelletjes gehad. Niet dat ik zo heilig ben, maar, ik vind het wel wat hebben. Maar dat heb Het ik is- ook, Roos. Dat heb ik ook. Ja. Niet Ja. dat ik nou zo heilig ben, maar Nee, kapelletjes ja, hebben altijd ja. iets... Nou, weet je wat het mooie van is? Iets Die hebben dus ook lieflijks vrienden die over vroeg weg zijn gevallen of zo. Of dan moesten ze chemokuur of dan moesten ze iets. En dan roos tegen ze een kerstje aan. Of ze kwamen het zelf doen. Is dat mooi of niet? Hè? Ja, dat vind ik wel speciaal. Met En- oog voor detail, hè? Ja, ja. Ja, ja. Ja, daar heb ik nog maar niet over. Dat is wel ook weer van een oom van mij en zo. En daar maak ik straks een bank van. Ja. Kunnen we zo nog een rondje lopen? Ja, Ja, het is een wandeltuin, hè. Je hebt het niet in één keer gezien. maar ik kan me voorstellen dat dit een plek is waar ze ook wel heel veel rust uithaalt. Ja. Ik had daar maar eens bovenop. Of best je wel een rustig type? Jawel, ik heb wel Ja, rustig hè? zien. Weet je waar ik nou echt van geniet? Nou? Als hier nou mensen komen die er ook van genieten, daar geniet ik van. En ik ben wel altijd bezig. Ik ben best bezig, moet ik me wel nemen eigenlijk. Maar nou, dat is wel sinds dat ik hier met dat Belleville bezig ben met die gasten, heb ik heel veel dingen moeten investeren. Ik zeg maar wat, bedjes en weet ik wat allemaal. Natuurlijk hartstikke goed eruit zien allemaal. Dat is nou zo'n beetje voorbij en ik heb nou al 7 gasten gehad. Je ziet allemaal paardjes weer. En die genieten, daar kreeg ik nou nog telefoontjes van, die komen weer allemaal terug. Nou, Roos nee de medie of ander. Ja? Maar als ze als paardje een romantisch weekendje wil hebben, dan... Ik zie allemaal gescheiden paardjes die wel samenkomen, dus die hebben hier alle romantiek. Serieus? Ja, serieus. We zien wel allemaal met z'n tweeën. Weer de tijd dat dan een keer op de lijn komt. Oh ja, nou Even prik ze even voor eigen parochie Eh, zeker. Hoeveel kerstjes zijn ze door al voor aangestoken in die kapelke? Dat is natuurlijk al een kers. Nee, dat niet. Heb ik niet. Als je goed kijkt, zit er hier schildpad in. Ik heb schildpadjes gekregen, zo klein. Ja. Die zitten er al zeker, nou moet ik niet liegen, ja, van 1993 in en die zien nou zo gewoon. Ja, als je ze mot ziet. Ja, dan zal ze En zien normaal dat... gesproken zitten ze altijd toe op dat eilandje. Ik zal eens heel even kijken. Oh, dat stukje kunstgraaf, wat is het? Ja. Dat is vroeger voor een golf. Kom maar. Het water is nou heel erg groen. Kom maar, dat komt er allemaal aan. Geweldig. Kom maar.
Als die mijn stem huren, dan wil die wild waar. Kom eens gauw. Krijgen ze dan ook meestal wat van dit? Nou, eigenlijk hoefden ze niet te voeren, maar kattenbrokjes geef ik ze af en toe. Kattenbrok. En ze zeggen altijd, er zitten vitamintjes in. Ja. Kom eens gauw. Er zitten er 3 in nog. Ik heb er 6 gehad. Kom maar gauw. Kom maar gauw. Kom maar gauw. Kom maar gauw. Kom eens gauw. Kom maar jong. Ja, weet je wat deze uit? Ja, die heeft toch niks in de hand, dat zie ik. Ja, kom maar gauw. Kom maar gauw. Ik heb me geval... Ze biedt me zo in de vinger aan. Ja, ja. Oké. Och, wat leuk. Ja, dicht kan ze dat doen, hè. En dicht zien ze gewend. Ja, maar die hebben vliemscherp hier, dit hè. Ja, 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 ja. Oh, ja. Meer zo'n hamburger, hè, jong. Ja, kom maar. Hup. Leuk, hè? Er zitten er 3 in en ja, die zwemmen hier rond. En hier doen ze 's morgens zonnebaden en dan 's avonds ging het zonke dan. Kijk, als ik nou een rondje zie lopen, zul je zo met me mee zwemmen. Kan ze uit elkaar halen? Ja, ja, ja. Ja, dat- serieus? Ja, want er zitten 2 roodwangen in en 1 geelwang. Oh, dit is de geel. Ja, dit is roodwang. Oh, Ja, hier zitten die strepen. oké. Jezus. Dat is toch wel pit in, hè? Ja, dat denk ik ook. Ze zeggen dat langzaam, maar pas op. En ze verloten ook elke mei, begin juni, verloten ze de wiever en dan gaan ze eieren leggen. Die eieren moeten ze kwijt. En wat kon een schildpad doen? Die kunnen kilometers wiet maken om los aan te krijgen, om die eitjes te leggen. En in het begin had ik er gar niet in de gaten. Toen kwam de buurman, die kwam dat schildpad terugbrengen. Hier zit die soep mee achtertoe. Is de gans over de weg gekropen naar de buurman. Net en door eieren gelaagd. Hij heeft hem door ergens eieren gelaten. Eén keer heeft hij hem in de peerdenstal, achter bij het peerd, dus losse zand, heeft hij hem gevonden. En de andere keer ja, ergens anders in de schuur. Maar nou weet ik dat, dus als ik die rond zie lopen, dan pak ik hem op en dan zet ik hem erachter ergens bij het losse zand neer. Ja. Ja, maar je moet maar weten, hè. In het begin dacht ik, waarom kon die weg? Wat is er? Misschien moest hij een keer ergens een Ja, berg een van de zandstrandje. scherpe zand Ja, of zo. ja. Een zandstrandje. Ja, weet ik. Ach, dat Kijk, kan ik nou is ze ons aan het... bestuderen, hè? Wist dat? Je ziet ook niet gewend dat hij de kamer... Ja, ze zien al een keer geweest, dat is je wel gewend. Ik roep dit officieus Ja. uit tot Weet je, ik jammer vind tot dat... ongeveer gecertificeerd paradijs. Mag dat? Ja, voor mij is het ook een paradijs. Voor mij is het een paradijs.